De basketballers van Ares hielden juist de laatste kans om nog wat van het seizoen te maken. In de play-offs moest het winnen van Greens, oors budget het eindseizoen. Een verslag van Roelof de Vries. Waarom het tonsje wie het eerste duel en waar Ares volplaatst troch Donar. Maar 34 punten verschil verleer Ares. Maar nou ging het heel oors. Misschien zag ik wel verbaasd onder op de tribune. Wat gebeurt hier? Er wordt knokt voor Else bal. Maar belangrijker nog, Ares scoort en speelt goed. Bij het eerste kwart is het nog 4-4. En Donar had het dreig. Lid hem liep net vol spelen. Zocht maar eens naar deze dunk van Veenstra. Maar Ares gaat met een 36-34 vastsprong de rest in. Grote man onder de kant van de Leeuwers is de Amerikaan Miles Jackson Cartwright. Met 18 punten is hij de topscorer en neemt hij zijn ploeg op sleeptouw. Ares komt met 5 punten maximaal voor, maar dan krijgt Jackson Cartwright in het laatste kwart zijn 5e fout en maakt hij van het veld af. En dan staat Maarten Bouknecht op bij de Graces. Komt met flink wat punten efter elkaar en dat is de nekslag. Donar rent zelfs nog uit naar een flatteerde 80-73 eindstand. Het seizoen zit erop voor Ares, maar voor het publiek gaan ze haar toch nog goed zien laten. Ja, zeker. Dat is het. Kijk, we hebben ook afgesproken dat als wij gaan verliezen, dan gaan we echt verliezen. Wij gaan alles vervechten en alles vergeven. En dat hebben we gedaan.